Bij de bouwwerkzaamheden voor het nieuwe Corendon Mangrove Beach Resort is gisteren een deel van een vloer ingestort. Dit gebeurde toen de vloer voor het restaurant werd gelegd. 2 werknemers zijn daarbij licht gewond geraakt. De Extra weet vandaag te melden dat er geen sprake is van grote schade en de bouw hierdoor nauwelijks vertraging heeft opgelopen. Zoals bekend bouwde het bedrijf Corendon een Mangrove Beach Resort. Met 800 kamers moet het grootste resort van Curaçao worden. Minister-president Eugène Ruggenaat sprak gisteren tijdens een persconferentie over zijn recente bezoek aan Nederland. Dat heeft hem vooral inspiratie opgeleverd. Hij verwees onder meer naar een bezoek aan het bedrijf TNO dat als motto heeft Innovation for Life. Hij wil dit meenemen naar Curaçao, waarbij volgens hem ook meer geïnnoveerd moet worden en meer gewerkt moet worden aan een betere toekomst. In Nederland worden momenteel gesprekken gevoerd met het havenbedrijf Rotterdam. De Curaçaose regering ziet graag een strategische samenwerking tussen Rotterdam en het Curaçaose havenbedrijf CPA. Hierover is 2 jaar geleden al een Memorandum of Understanding gesloten. De bedoeling is dat met de gesprekken die nu worden gevoerd er ook daadwerkelijk meer samenwerking gaat komen. 2 Tweede Kamerleden voor D66, Maarten Groothuis en Antje Diertens, hebben vragen gesteld aan minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties Raymond Knops. Dit over de opvang van ongedocumenteerden in de Curaçaose barakken. De 2 Nederlandse politici maken zich zorgen over de omstandigheden en ook over het terugsturen van Venezolanen door Curaçao. Ze stellen voor om internationale organisaties als de Verenigde Naties de situatie in de barakken te laten onderzoeken. Een vliegtuig van luchtvaartmaatschappij Winair dat gisterochtend vertrok van Sint Maarten richting Curaçao moest na 10 minuten weer terugkeren. Tijdens de vlucht waren er problemen met een van de motoren en de linkermotor viel uiteindelijk uit. Volgens de maatschappij zijn de passagiers niet in gevaar geweest en werden ze 4 uur later alsnog naar Curaçao gevlogen. Een verwarde man heeft gisteren brand gesticht in een winkelpand in Zeelandia. De brandweer was snel ter plaatse en kon het vuur op tijd doven. Opmerkelijk was dat de man zelf in het pand was gebleven om naar het vuur te kunnen kijken. Volgens de brandweer heeft hij dat vaker gedaan. Vuur stichten en dan niet weggaan. Hij lijkt het gevaar ervan niet in te zien, aldus de brandweer. Gisteravond was de tweede avond van het Festival di Tumba 2020, de 50ste editie. Het was een drukke avond, er speelden 8 groepen, toch bleven heel veel mensen tot aan het eind, want Amos Balantin, de voormalige Tumba-koning, trad toen op. Het was een mooie avond, vanavond is de 3e avond en de laatste van de voorrondes.